Ik ben een lekker wijf met een hemellijf. Ik hou van zoenen, we kunnen zoenen. Met mijn blonde haar kreeg ik alles voor elkaar. Gouden ringen en dat soort dingen. Neem een ander in de maling. Vrouwen horen thuis, achter het groene huis. Zulke stoffen, de pleegkonsol voor het bek is het door, want daar zijn die toch voor. Gaat naar kamer boenen, waar zijn mijn schoenen? Om me heen lief groeien, een man met trouw. Hij is lief, hij is jou, hij is boebie boebie. Hou je kop donder op, laat me nou eens alleen. Want ik word nog meteen nagels knippen. Je bent lief, je bent knap. Vooral als je achterhoofd, ben een lekker wijf. Met een hemellijf, ik hou van zoenen. We kunnen zoenen, met mijn blonde haar zeg ik alles voor elkaar. Gouden ringen en dat soort dingen. Neem een ander in een manifam voor huis. Achter het huis. Zorg er stoffen. Dat plikken kloppen. En dat is het bedoel, want daar zijn we toch voor. Gaat er aan mijn boenen, wij hebben schoenen. Om me heen die is cool, ja, een man met groen. Hij is lief, hij is wel, hij is gewoon heel. Je denkt toch niet echt dat ik achterlijk ben. Uit de buurt kun je ook lekker vreten. Je bent lief, je bent knap. Ook als je lachen, oh, ben lekker wijf. Met een hemellijf. Ik hou van zoenen, we kunnen zoenen. Met mijn blonde haar krijg ik alles voor elkaar. Gouden ringen en dat soort dingen. Neem een ander in een man die fijn handen. Zachte van huis. Zulke stoffen, dat plegen stoffen. Wij dezelfde, want daar zijn we ervoor. Gaat er kamer boenen. Waar zijn mijn schoenen? Waar zijn mijn schoenen? Waar zijn mijn schoenen? Oh, ik ben lekker wijf met helemaal laagheid. Ik hou van zoenen. We kunnen zoenen. Met mijn blonde haar kreeg ik alles voor elkaar. Gouden ringen en dat soort dingen. Maar zeg maar waarom zijn vrouwen toch zo dom? Ze zijn niet nodig en ook verbodig. Ik bedoel, voor kleren was het heb ik toch niet nodig. Even kleren. Oh, ik ben lekker wijf, ik ben helemaal wijf. Ik hou van zoenen, we kunnen zoenen. Van de blonde haar krijg ik alles voor elkaar. Gouden ringen en dat soort dingen. Zeg maar waarom zijn vrouwen toch zo dom? Ze zijn niet nodig en overdodig. Ik bedoel voor klierwassen. Misha? Ja, Misha. Ja, maar niet gewoon meer. Misha! Oh, ik ben lekker wijf met een hemellijf. Ik hou van zoenen, we kunnen zoenen. Met mijn blonde haar krijg ik alles voor elkaar. Gouden ringen en dat je die